We rieden voor de Olympische Spelen eerst naar Bantegeer, het wemplak van Shinky. De band, de mem en de vrouw van Shinky zijn naar Korea. Heid en zusknecht bluwen thuis. En bij haar thuis kunnen we het net zien, want Shinky had zijn hok net oprommen. Wat zit hier? Subaru. Subaru, ja. Dit is van Shinky? Ja, dat wordt Shinky zijn tourwagen. Oh. Want ik hoorde eerst van Joost, zijn heid, van we zullen hier het shorttrekker zien, maar dat kan dus net. Nou, dat hield hij in de kop. Hij wil graag een schermjadel hangen, maar ja, dat denkt hij in een paar nu. Ja. Dus nodig hebben we een Ossenziel. Waar? Ossenziel. Ossenzeil. Wat is dat te beleven dan? Nou, daar is ik een groepje autocrossers waar we altijd bij zijn. Oh ja. En die hebben een mooi bark in de werkplaats. En die hebben bellen, ik heb wat ergens zien. Nou, daar gingen ze wel eerder naar. En dus rieden we 15 minuten de Greensoer naar Ossenzeil in Oerissel. In Bettes Bar zien we dan naar de 1500 meter. Ah. Dit mag Bettes wezen. Helemaal goed. Ja? Ja. Kunnen we hier wel Fries praten? Jawel. Ja? Komt Shinky hier ook wel eens? Jawel. Wat komt hij hier doen dan? Ja, pilsje drinken en net zitten of? Ook. Dat heet hoofdwoord. Wist ik zenuwachtig, Joost? Nee, echt net? Dat is gewoond, hè? Maar dit is binnen Olympisch Spelen. Van het oorstaan een WK'tje of een EK'tje. Het zijn allemaal wedstrijden. Ja, hij doet zich heel stoer voor, maar ik denk dat hij best wel zenuwachtig is. Liet het je uiteindelijk. Hè? Ja, inderdaad. Is het ook zenuwachtig? Ja, ik wel. Ja? Ja. Doe ik Jacob? Ja, een beetje. Straks wel enthousiast. Maar oké, nog even een analyse. 1500 meter, wat binnenkansen van Shinky? Ik weet er niks van. In de eerste ronde gaat het haast mis. Maar in de hele finale gaat het een stuk eenvoudiger. Shinky pleert hem voor de finale. Ja. Dan de finale. Pakt Shinky een medaille of net? Het is toch echt een shorttrack finale. Met 2 Zuid-Koreanen. En weg zijn ze. Ja! Kom op! Kom op! Die 2 Koreanen zitten echt al die... Hij is hartstikke blij blijkbaar met deze tweede plaats. Maar had hij niet meer... Is nou blied of tevreden? Ik ben blijd. Tevreden en blij. Ja, Oh, beide. ja beide. Ja. Mooi toch? Super. Ik heb er wel van genoten. En hoe zou Shinky hem nou vielen? Goed. Ja. Tevreden. Is hij net zagrijnig of lul? Nee. Het is een mooie uitgangspositie voor de Spelen. Toch? Er zit nog meer in het vet. Daarom. Ja. Nou, voel het een beetje mooi bij de camera op die neus, Joert? Nee.